Dit is niet goed zichtbaar als je deze hebt. Ik wil wat meer zicht hebben op mijn zigzagsteek. Dus wat ik doe is het naaivoetje, persvoetje, ga ik veranderen in zo'n persvoetje. Hier heb ik wat meer zicht op. En hoe haal je je voetje weg? Hier heb je een hendeltje. Wat je doet, hendeltje indrukken en je voetje is weg. Die zet ik even apart. Je hebt je andere persvoetje. Plaats hem nu zo. En dan heb je hier een hendel waarmee je deze naar beneden kan doen. En hier kan je ook indrukken en naar beneden doen. En dan wel weer loslaten, want anders pakt hij hem niet. En zo is je voetje bevestigd. Zal ik nog een keertje doen? Zo haal je je voetje weg. En je wilt je voetje, een ander voetje of hetzelfde voetje weer terugplaatsen. Hier zie je een ligger. En hier is een gaatje. Je plaatst je ligger zo onder deze stuk. Hier heb je een hendel. Die doe je naar beneden. En deze druk je in. En deze dan weer even loslaten. En hij zit eraan vast. Dat is plaatsen van een ander voetje.